Nou, het was vandaag denk ik een fantastische dag. Want vandaag hebben we inderdaad, ik geloof iets van 3000 kinderboeken, kinderzwerfboeken verspreid over 8 scholen. Dat was ook hartstikke bijzonder. Kinderen waren er ongelooflijk blij mee. Zwerfboeken, ja, die dateren eigenlijk al vanuit 2010. Toen werd ik gevraagd door het Nationaal Fonds Kinderhulp in Nederland. Die bestond 50 jaar. En die zeiden, Leo, bedenk jij eens wat leuks voor ons jubileum en voor de kinderen. En toen had ik ineens een idee van, goh, lezen is belangrijk. Kinderboeken zijn duur. Kan ik iets verzinnen dat alle kinderen een boek zouden kunnen krijgen? Nou goed, wij praten in Nederland over 6 miljoen huishoudens. Dus laten we zeggen 6 miljoen, 10 miljoen kinderen. En toen kwam ik ineens op het idee dat, zeker ouders met kinderen, waarbij de kinderen al de deur uit zijn, die hebben ongetwijfeld kinderboeken in de kast liggen. Misschien wel 2, misschien wel 3. Dus 6 maal 3 is 18 miljoen kinderboeken. Maar hoe krijg ik ze uit de kast? En toen ontstond eigenlijk het idee van een kinderzwerfboek. Waarbij het idee is en dat gaan we nu hier ook doen, in samenwerking met het web. Die gaan stickers uitdelen en die plak je dan op een boek. Ja? Dit is toevallig een nieuw boek, daar kom ik zo op terug. Of op oude boeken en die leg je ergens neer. Dat kan zijn in de supermarkt tussen de aardappelen. Dat mag zijn op school, in een bibliotheek, in een bus. Dat maakt niet uit waar. En dan hoop je dat een ander kind dat dan vindt. En die kan het boek dan lezen. En dat staat ook op. Neem me mee, lees me en laat me weer zwerven. Nou, en op die manier, in Nederland op dit moment al zwerven zo'n kleine miljoen boeken al. En ondersteund door heel veel bedrijven ook waar je de stickers kan halen. En ik hoop dat dat nu hier op Bonaire ook gaat gebeuren. Dus de eerste 3000 zijn al verspreid op 7 oktober. Mag ik denk ik wel vertellen toch? 7 oktober al. Ja, dan gaan we de tweede actie doen. Dan gaan we ook de nieuwe boeken die we nog hebben. We hebben er nog een paar duizend. En de boekenleggers en de stickers gaan we verspreiden nu echt onder iedereen op het eiland. Met name ook de ouders. Dat we tegen de ouders zeggen, kijk in je kast. Kijk of je nog een boek hebt. Hoeven geen Nederlandse boeken te zijn. Het gaat om boeken. Zeker ook papiamentboeken. Het zou voor mij lekker zijn, maar dan kan ik het ook leren. Hè? Mita sinja papiamento. Nou, ik vind het heel moeilijk. Maar dan kan ik het ook gaan leren tenminste. Maar het mag ook Engelse boeken zijn, Spaanse boeken. Het gaat gewoon om lezen. Want lezen is leuk. Lezen, verbreedt je blik, je fantasie, je creativiteit. En het helpt je later toch in je carrière als je een beetje kan lezen natuurlijk. Dus ja, het gaat nu gebeuren. Kinderzwerfboek. De boeken zijn nu uitgedeeld op scholen. Op welke scholen is dat gebeurd? Die namen weet ik niet, die weet Pamela beter, maar het zijn alle 8 de basisscholen. We zijn daar op een ochtend allemaal langs geweest, allemaal blije gezichten gezien. Ik denk wel met 13 vrijwilligers van het web ook, heel enthousiast. Ja. Wat was de reactie van de kinderen? Ja, leuk. Heel veel kinderen blij. En we gaan ook die boeken allemaal al gelijk wel uitgedeeld. Nou, die begonnen gelijk al te lezen en zo. En commentaar van, er zit nog geen sticker op. Nee, dat klopt. Daar zijn de stickers, want wij zijn bezig geweest. Maar ja, wij redden het gewoon niet om met 4 vrijwilligers 5000 of 4000, 1000 stickers te plakken. Jongens, dat doen we zelf. Nou, dat snapten ze. Dat gingen ze doen. Ja. Is het de bedoeling dat de zwerfboeken op Bonaire blijven of mogen ze ook de hele wereld over zwerven? Absoluut. En het leuke is ook, goed, het moet je wel internet hebben, maar aan de binnenkant zit ook een sticker. En dan kan je dus naar www.kinderzwerfboek.nl gaan. Dan kan jij zeggen, oké, ik heb hier de belofte van Selma Noord, die zoek je dan op. En dan geeft de computer jou een code, die vul je daarin. En dan kan jij dus, als degene die het dan vindt, die gaat ook kijken, van wie was die? En dan kan je het boek dus eigenlijk, misschien wel over de hele wereld, Sint Maarten, Eustatius, noem maar op, kan je hem volgen. En dat is natuurlijk spannend.